Vanaf de Boekel in 1 Charles door naar leven en die staat voor. Met Larsen eerste, VV de Tuinhagen dit soort leven. En moet je even eigenlijk? Op basis zo leven. Als je zo leven, wat is hij te doen vandaag? Hier is carnaval, ja, mijn dag op zo en dan hebben we een optocht. En dan gaan we dat dadelijk jureren met onze grote voorganger Roy. En we zijn hier vandaag om vasteland te vieren. En ik zie dus 2 dappere adjudanten even die staan. Wie is dat eigenlijk? Dit is Vint en dit is Seb. En hij zit goed in toom, die 2. Het keut. Geit. Hebben ze zich vanmorgen ook aangekleed? Nee, het moest om 8:30 naar school en ik kwam wat later. Oh, ja, toen was Prins Heerlijke later gekomen. Ja, dat klopt. Heb je ook een spreuk? Live, I love you, live, I love you, live, I love you. Kijk, en zo moet het. Ik kan alleen maar zeggen, een schone vastelovend en een schone morgen. Dankjewel, Gero. Vastelovend samen, we staan hier weer Roy, Selder. Roy, wat is die eigenlijk? Ja, ik kom optreden hier op een show bij Leeuwen, maar goed, die zit ook met een zoon op show. Dus dan doen we dat Ger. Ja, ik werd al heel angstig. Ik denk, ze moeten nu terug naar de kleuter. Nee. Als ik klein en ik vroeg, papa, komt op een show optreden, dan doen we dat heel Ger. Kijk, de Roy, dat is niet te vangen voor een geertje. 's Morgens om een goed bed, gewoon vol er tegenaan. Zingen kan maar. Ja, motta. Super